zeker niet verder erachter laten komen. Zo, juist. En meteen meenemen, buitenbeen terug, buitenbeen terug. Ja, goed zo, braaf. Anders stapt ze net een beetje naar buiten weg. Linkerhand. Zo, linkerhand over de hoefslag. Goed zo, goed zo. Zachtjes weer naar boven, braaf. Goed zo, juist. En zo ga je dan rustig, ik zeg aandraven, maar het gaat er dan natuurlijk vooral om. Zo, dan gooi ik straks anders zo een muurtje open. Zo, dan gaat het mij om de overgang. Dus dat ze leert dat ze van achteruit aan wil draven. Dus we gaan wat vaker die overgang rijden. We gaan niet aandraven, dan mag gewoon simpel doordraven. Zo mooi voor je houden, goed zo. En dan rij je zo je overgang naar de draf. En dan gaat het er dus om dat je niet voor je gevoel kan scherper weg. Zo braaf, zo braaf. Goed zo. Neem de tijd om weer terug te gaan naar de stap. Neusje eruit. Ja, dit stukje mis. Dit stukje neusje eruit. Ook het neusje eruit houden in die overgang. Braaf. Overgang teruggespoeld. Geeft niks. Ietsjes eruit. Goed zo. Zo, dan probeer je dus activiteit te houden in die verzamelde stap. En dat is een beetje overgang. Je voelde wel dat ze ietsjes twijfelde, waardoor je zelf een fractie naar voren ging zitten. Maar het was absoluut een betere overgang. En dit moet je gewoon heel veel doen. Heel veel overgangen rijden. Schijnovergangen rijden. Braaf, maak die slingertje naar links. Zo, zachtjes het neusje eruit. Stap is goed, stap is goed. Juist, stap is zelfs heel braaf. Kan weg. Goed zo, juist. En als het dan zo is, Mies, dat je hem daarna dan weer even op moet vangen, dan is dat maar zo. Maar ze moet in eerste braaf, overgang terug weer goed. Juist, ze moet in eerste instantie echt op de eerste lichte aanraking moet ze weg willen. Dat je er makkelijk achter kan blijven zitten. Juist, goed zo. Zeg niet dat je in de training hem niet lekker een beetje lager rond kan rijden, hè? Want dat is prima. Maar zo even nu dat we iets rekening houden dat je hem straks mee wil gaan nemen. Zo, neusje eruit. Goed zo, braaf. Dat is heel braaf. Opletten dat ze niet korter, juist niet korter in de hals, daar. En als je dan het gevoel hebt dat ze wel korter in de hals wil worden in de overgang terug, dan rij je eerst een stukje ietsjes meer stappen. Dan rij je eerst een stukje schouder voor en ga je hem daarin opvangen. Braaf, ietsjes meer stappen. Zo, voorzichtig een randje erbij, Mies. Voorzichtig een randje erbij. Ja, braaf, stappen maar. Goed zo, ze stapt. Braaf, stappen. Goed zo, stappen. Goed zo, goed zo, goed zo. Daar aan mijn rechterbeen, precies. Blijf mooi zo. Erin zijn, dat ze het een beetje over zou willen nemen. En dat is veel makkelijker dan dat je dus laat maar daar komen. Laat maar komen, laat maar door. Kom maar door. Braaf, kijk Mies, dat bedoel ik. Goed zo, beestje. Rustig, mooi bewust die hoeken door. Van hand veranderen. Deze hoek ook, heel bewust iets om dat rechterbeen. Braaf, zo ga je ook van hand veranderen. Je gaat, ik zeg braaf verruimen, maar je laat haar gewoon, geef niks van rechtsom. Uiteraard overnieuw. Zo, goed zo. Dat ze mooi recht tussen twee handen, tussen twee benen wil blijven. Dus heel bewust die hoeken door tussen de F en de A, de A en de K. Rustig, achterop. Ah, mooi beeld. Zo, achterop aan mijn rechterbeen. Nu een klein beetje met linkerbeen komen. Goed gedaan. En laat maar gewoon lopen. Kom maar, laat maar naar de overkant komen. Laat maar komen. Dat is heel goed. Laat maar komen. Laat maar komen. Laat maar komen. Belonen. Heel goed. Braaf. En als ze dat eerst maar snapt, want ze heeft heel veel voorbeen gebruikt dan. Maar als je dat net een beetje nu nog te veel in de hand wil houden, dan wordt ze eigenlijk alleen maar een beetje rommelig. Braaf, supergoed gedaan, supergoed. Geeft echt kansen voor straks. Bewust doen, ja precies, heel bewust je wending doorrijden. Rustig, braaf, iets opzij denken vanuit je. Braaf, goed zo. Zo, goed zo. Slokje water. Zo, hoek in, zachtje. Zachtjes, zachtjes, iets opzij. Heel goed. Braaf. En dan weer. Oh, en zachtjes aan mijn binnenbeen. Het semester. Ja. Ik heb je niet aan zitten. Zo, ja braaf, ja braaf. Zo, ja, dat je dat snuitje er mooi uit. Braaf, top, goed, zo, neusje eruit. Oké, even rechtuit, heel bewust je hoeken pakken. Dat je voor de hoek heel mooi ietsjes opvangt voor jouw gevoel. Vanuit je binnenbeen wat naar buiten zet. En daar vandaan rij je dan schouder voor. Braaf, goed, zo, rustig. Mooi beeld, schouder voor. Goed zo, daar, dat is goed. En dat je dan rustig erachter gaat zitten. En of je nou een geluidje maakt of alleen heel braaf. Laat me komen.
Braaf, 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 braaf. En dan nog opletten, Mies. Dat klinkt heel stom. Met hem meezitten. Niet achterop gaan zitten. Dan laat dat paard voelen nog eens gauw voor. Braaf, heel goed. Heel goed, braaf. Heel goed. Rustig, rustig. Juist recht stellen. Oh, geef niet. Opzij zetten. En weer schouder voor. Zo, juist, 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 juist. Want dan vind ik dat belangrijker eigenlijk. Goed, zo. En dan doen we dat verruimen nog een keer aan de overkant. Zo, dus straks als ze sterker is, meer het spelletje begrijpt, meer balans heeft. Dan zeggen we achterop houden, bladibla. Maar nu moet je dat paard uitleggen dat ze gewoon inderdaad lengte mag pakken. Ook in de pas, rij mee. Geef niet, rij maar door, rij maar door, rij maar door, rij maar door. Goed zo, goed zo, goed zo, goed zo. En dan ga je draven en dan rij je straks een halve grote volte EB. En daaruit ga je BM weer verruimen. Draven, brrr, mooi bovenin, bijna een beetje opzij denken met je linkerbeen naar rechts. Tot je nu dat linker achterbeen heel bewust onder, eronder, eronder laten klimmen. En kom maar. Braaf, hoor. En nu opvangen en meteen weer verruimen. Ja, en hou toch een beetje... Ja, goed zo. Ja, goed zo. Zodra je draait, ga je verruimen. Zo ja, zo ja, zo ja. Braaf, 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 braaf. Goed zo, belonen. Supergoed gedaan. En nog een keer halve grote volte. Heel voorzichtig iets opzij zetten. Vanuit de volte 10 meter. Braaf, vanuit een hoek. Juist, recht achter elkaar. Mooi, volg maar. Kom maar, kan een tandje bij. Braaf, goed zo. Juist. Heel goed gedaan, heel goed gedaan. Overgang maken naar de stap. Zo, via een stukje iets schouder. Braaf, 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 braaf. Zo, en dan ga je weer naar de draf en weer naar de stap. En weer naar de draf en weer naar de stap. En dan op de AA galopperen. Braaf. Goed zo. Zorg je dat je voor de K aan het stappen bent. Dat je in de hoek tussen de K en de A. Braaf. Super gedaan, Mies. En stap. En dan stap je rustig die hoek in. Iets opzij denken. Zo. En dan aan me zit. En dan probeer je zo'n aan te galopperen. Zitten. Zitten. Blijf zitten. Dat is heel goed gereden. Dat is heel goed gereden. Dat je goed oplet, zo, goed zo, goed zo, goed zo. Dat je heel goed oplet, dat je in dat draven heel mooi met hem meerijdt. En in dat aangalop weer echt denk ik, aan me zit. Zo, naar boven en het snuitje eruit. Want ze moeten stiller aan de voorkant. Goed zo, dus als het daar te bewegelijk wordt, blijf maar even op de volte, Mies. En ga eerst daar werk van maken, dat ze stiller aan, daar, daar. Een beetje er tegenaan, totdat ze stil is. En als ze stil is, mag ze weer iets terugkomen. En als ze weer gaat knikken, dan rij je weer een beetje er tegenaan. Kom, neusje eruit en stil. Goed zo, beter. Beter, beter. Zo, en sowieso nog niet te veel willen verzamelen. Want ik heb het gevoel dat als je nu gaat verzamelen, dat ze nog meer gaat wiebelen aan de voorkant. Stil aan de voorkant, richting een stukje verruiming. Kom maar, rij maar pasje weg. Ja, dat, top. En weer terug. Goed zo, en het snuitje eruit. Mooi, mooi. Valt mij helemaal niet tegen. En dan rij je weer een paar passen eruit. Kom maar, echt weg. Goed zo, en weer terug. Juist, dat het niet is, ik voel wel verschil, maar we zien het niet. Zitten, neusje eruit. Zitten, neusje eruit. Kom, stil naar boven. Daar, goed zo. Goed zo, juist. Hoefslag volgen, denk schouder voor. Ook om dat neusje er weer stil voor te krijgen. Goed zo. En dan, als ze stil is met het neusje ervoor, kan je zeggen zo. Daarin zou ik dan ietsjes willen gaan samen. Neusje ervoor, braaf, braaf. En weer schouder voor. Zo, dat ze daar kracht ontwikkelt. Goed zo. En ja, braaf, stil. Daar, braaf. Ietsjes kleiner proberen. Ietsjes kleiner proberen. Braaf. Goed. Zo, geef die aangalopperen. Meteen aangalopperen. Aangalopperen. Ja, mee opzij. Precies. Zo, klein beetje die rechterkaak. En dan weer recht stellen. En dan gerust nog een keer mee opzij. Of een keer een appiëmeentje. Zo. Goed zo. Zo. Ja, dat is goed. En neem maar mee. Goed zo. Goed zo. Zo om dat rechterbeen gebogen houden. Goed zo. Terugwijken. Houden we het rechterbeen gebogen. Daar. Zit opzij. Zit opzij. En dat is dan vaak het ideale moment om aan te galopperen. Dat je zegt, ja braaf,
Zit braaf. Goed zo, beestje. Zo, goed zo. Eigenlijk ben je dan gewoon een beetje aan het puzzelen in de stap. Waardoor je eigenlijk al meer garantie hebt op een scherpere overgang. Hoef je niet veel verder aan te sleutelen. Hoef je niet groot in je hulp te zijn. Braaf, stiller aan de voorkant in de rechtergalop. Mooi, mooi. Ga je eigenlijk rechtsom, is die stiller. Gaan we die volte meteen ietsje sluiten. Let op, als je gaat sluiten tussen twee handen, meenemen de schouders. Met mijn binnenbeen blijf ik waken dat ze niet opzij zetten. Binnen, achterbenen, binnen. Braaf, goed zo. Schouders mee naar binnen, braaf. Dus bijna alsof je heel goed, alsof je schouder voor zou willen komen. En als je voelt dat de galoppade minder wordt, zet je er wat naar buiten vanuit je rechterbeen naar links. En dan probeer je daar weer een beetje sprong te herstellen. En dan kan je net zo makkelijk weer tussen twee handen de schouders weer mee omnemen naar rechts. Braaf. Door steeds iets naar buiten te zetten. Iets opzij. En weer mee terug. Schouders mee naar binnen. Bijna weer schouder voor. Wordt ze sterker achter. Verbeter je de coördinatie. Goed zo. Neusje eruit. Braaf. En zo spelen met die galop. Goed zo. Juist. Straks een keer een stukje rechtuit rijden. Schouder voor rijden. Goed zo. Braaf. Juist. En dan ook in die schouder voor. Zo mooi neusje eruit proberen te houden. Goed. Goed braaf. Aan me zit. Ja, je zit goed daar. Goed zo. Juist. Tussen twee handen die schouders mee om. Zitten. Zitten. Tussen twee handen die. Mooi. Mooi zitten. Goed. Zijn schouders mee naar binnen. Rustig. Rustig. Braaf. Neusje eruit. Daar. Super. Durven. Durven. Goed zo. Neusje eruit. Laten klimmen. Braaf. Braaf, niet kleiner dan dit. Neusje eruit. Goed zo. Nu ga je ermee opzij zetten voor je linkerbeen naar rechts. Zo, zo. Opzij. Volte groter. Goed zo. Braaf. Opzij. Volte groter. Braaf. En dan ga je voorzichtig weer een beetje toerijden. Zo. En kom maar. Ja, dat is super gedaan. En weer terug. Braaf. En klein. Schouders weer mee naar binnen. Zo. Dus zitten. Zitten. Schouders mee naar binnen. Mooi los. Dus... maken, het zich ontwikkelen is gewoon eigenlijk veel belangrijker. Neusje eruit, niet dieper. Juist, mooi naar boven blijven rijden. Goed zo, mooi naar boven van je af blijven rijden. Schouders mee om naar binnen. Ah, we zitten, dat is heel goed, dat is heel goed. Geef niks, stap, stap en dan meteen aangalopperen. Stap en weer weg. Ja, braaf, top gedaan. Schouders mee om en weer stap. En op. Braaf, top, belonen, aangalopperen. Sorry, paard. Ja, top. En de schouders weer mee om naar binnen. En weer stap. Braaf. En hoog. Ja, komt goed. En lang. Top gedaan, mis.